15 voordelen van het boeken bij een reisadviseur. Vraag jij je af of het goedkoper en handiger is om je reis te boeken bij een reisadviseur? Blijf dan kijken. In deze video vertel ik je 15 voordelen van je reis boeken bij een reisadviseur. Hey, superleuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Mijn naam is Taïna van het kanaal Live Love Travel. Het kanaal voor al je reisadvies. Kan je nog wel wat advies en reisinspiratie gebruiken? Overweeg dan om je te abonneren op dit kanaal. Dat kan heel makkelijk door hieronder op de rode knop te drukken. En het is gratis. Misschien denk je wel dat het boeken bij een reisadviseur veel duurder is en veel meer gedoe is. Nou, ik ga je vertellen in deze video waarom het juist mega handig is om een reisadviseur in te schakelen. Hier komen de 15 voordelen van het boeken van je reis bij een reisadviseur. Je betaalt geen boekingskosten. Bij de meeste reisadviseurs hoef je geen boekingskosten te betalen. In ieder geval, dat is bij mij niet zo en ik weet bij heel veel collega reisadviseurs zo. Bij heel veel tour operators en reisorganisaties betaal je vaak al iets van 30 euro aan boekingskosten. Nou, deze kan je dan alvast in je zak steken. Je hebt één contactpersoon. Wat zo fijn is aan een reisadviseur is dat je niet te maken hebt met allemaal verschillende mensen bij een bepaalde boekingskantoor. Denk aan bijvoorbeeld dat je een klantenservice moet bellen en keer op keer je verhaal weer moet uitleggen. En iedereen moet weer navragen en bespreken met de ander en noem maar op. Dat schiet natuurlijk niet op. Met een persoonlijke reisadviseur heb je maar met één contactpersoon te maken. Advies op basis van eigen ervaring. Je kan ervan uitgaan dat een reisadviseur zelf al aardig wat reisjes heeft gemaakt en daardoor jou het beste advies kan geven. Daarnaast gaan reisadviseurs regelmatig ook op studiereis om bepaalde bestemmingen te ontdekken, te kijken welke hotels zijn er, wat is er te doen, voor wie is dit leuk, noem het maar op. Je krijgt echt advies op basis van ervaring. Het is tijdbesparend. Geen urenlange zoektochten meer voor jou op het internet. Je geeft gewoon door wat je wilt en de reisadviseur gaat op zoek voor jou. Extra's. Reisadviseurs doen graag wat extra's voor een klant. Denk aan bijvoorbeeld online inchecken en persoonlijk even de avond voor vertrek de boardingpas langsbrengen. Hoe handig is het? Je hoeft zelf gewoon niks te doen. Je reisadviseur regelt het allemaal voor je. Persoonlijk contact. Met een persoonlijk reisadviseur weet je wie je voor je hebt. Als je al snel een boeking online maakt, heb je geen idee welke personen erachter zitten. Ben je niet zo van het persoonlijke contact, dat iemand bij je langskomt of dat jij weer ergens langs moet gaan? Alles kan ook online worden geregeld. Wat jou het beste uitkomt en waar jij je prettig bij voelt. Advies op maat. Advies op maat. Denk bijvoorbeeld aan een bepaalde rondreis, maar niet een standaard rondreis wat je in de brochure ziet. Maar jij hebt echt speciale wensen. Een reisadviseur kan dit voor je regelen. Altijd bereikbaar. Over het algemeen kan je je reisadviseur altijd bellen en staan ze altijd voor je klaar. Natuurlijk, het liefste wel op een beetje degelijke tijden, maar we kunnen begrijpen als jij bijvoorbeeld in het buitenland zit en er is iets aan de hand en door tijdsverschil, nou ja, is het misschien nacht in Nederland? Bel gerust, een reisadviseur staat voor je klaar. Natuurlijk moet het wel echt spoed zijn om 's nachts een reisadviseur wakker te bellen. Maar een reisadviseur staat klaar voor jou en gaat echt zijn best doen om alles voor jou op dat moment te regelen. Denk bijvoorbeeld aan de vertraging van je vlucht waardoor je je overstap mist. Bel je reisadviseur. Die kan vaak al heel snel iets regelen. Die kan zien wat er beschikbaar is. Die weet precies met wie die moet bellen. Mega handig. Goedkope deals. Natuurlijk kan je waarschijnlijk op het internet zelf ook mega veel goedkope deals vinden. Maar het voordeel van een reisadviseur is dat een reisadviseur inzage heeft in een heel groot boekingssysteem. En hierdoor kan de reisadviseur echt de goedkoopste reizen voor je boeken. Het bespaart stress. Met stress beginnen aan je vakantie is natuurlijk niet heel erg prettig. Ik kan begrijpen als je bijna zelf nooit een reis boekt of hebt samengesteld dat het allemaal best wel spannend is. Je moet aan mega veel denken. Je bent bang om fouten te maken. Nou, die stress valt allemaal van je af als je een reisadviseur inschakelt. Betrouwbare informatie. Van een reisadviseur kan je verwachten dat die informatie die hij je geeft betrouwbaar is en up-to-date. Reisadviseurs zijn over het algemeen goed geschoold en volgen nog regelmatig cursussen om zo hun kennis bij te houden. Gespecialiseerd in een bepaalde bestemming. De meeste reisadviseurs zijn wel gespecialiseerd in een bepaalde bestemming of een bepaalde soort reizen. Mijn specialisme is Australië, omdat ik er zelf ook ben geweest. Dus vandaar dat ik jou daar ook het beste advies in kan geven. En daarnaast is mijn specialisme citytrips in Europa. Extra advies. Reisadviseurs kunnen je extra advies geven in bijvoorbeeld wat voor vaccinaties je nodig hebt
of wat voor verzekeringen je het beste kan afsluiten. Een groot netwerk. Reisadviseurs hebben een mega groot netwerk met andere reisadviseurs. Moet je eens nagaan als je al die kennis op één hoop gooit, wat ze wel niet allemaal weten. Mocht je bijvoorbeeld naar een bepaald land willen reizen, maar jouw reisadviseur heeft daar nog niet zoveel ervaring mee, de reisadviseur kan dan hulp inschakelen van een andere reisadviseur. Wij zien elkaar heel erg als collega's dan concurrenten. We proberen zoveel mogelijk van elkaar te leren en helpen elkaar heel graag. Dat waren ze alle 15. 15 voordelen waarom je je reis zou moeten boeken bij een reisadviseur. Ik hoop dat het wat opheldering heeft gegeven waarom je bij een reisadviseur zou moeten boeken. Heb ik je nu overtuigd om je reis te boeken bij een persoonlijke reisadviseur? Neem dan contact met me op. Dat kan door middel van een mailtje te sturen via info@liftlovetravel.nl. Maar heb je nog een vraag? Stel ze gerust hieronder bij de reacties. Graag wil ik je bedanken voor het kijken naar deze video en hopelijk zie ik je volgende week weer terug. Doeg!